Breda Nu. Je weet het meteen. Waarom wordt het dak van de grote kerk vervangen? Nou, dat is natuurlijk om de binnenkant te beschermen. Er mogen aan de binnenkant zijn een heleboel echte monumenten en die mogen niet beschadigd worden door de regen. Dus het dak moet op zijn minst waterdicht zijn. En het begint nu hier en daar, dreigt het te gaan lekken. Het is nog niet zover, maar voordat het zover is, moeten we wel zorgen dat het dak helemaal goed dicht is. Wat wordt er vervangen op het dak? Op het dak worden de leidjes vervangen. De kerk is helemaal gedekt met platte leidjes. En die leidjes die verslijten in de loop van de tijd. Eén keer in de 100 jaar moet je die op zijn minst vervangen hebben. Dus we waren nu aan vervanging toe. En we kregen extra geld van de provincie. Dus we konden dat mooi combineren. En kunnen nu de leidjes vervangen. En dus dan is de hele dakconstructie boven, de goten en alle dakdelen zijn waterdicht. Hoe lang gaan de werkzaamheden duren? De werkzaamheden gaan zeker een aantal maanden duren, dus het moet heel nauwkeurig gebeuren. En als dat klaar is, dan gaan we aan de omloop beginnen. Buitenom zijn er ook een aantal zaken die hoognodig restauratie behoeven en ondergroot onderhoud. En daar gaan we proberen te beginnen zodra dit project klaar is. Hoeveel gaan de werkzaamheden kosten en hoe worden deze gefinancierd? Nou, de totaalwerkzaamheden hier voor het dak gaan zo'n 120.000 euro kosten. En die worden gefinancierd gelukkig door de provincie met een bedrag van 85.000 euro. En de rest zullen wij op moeten brengen eigenlijk. Mede dus het steunfonds Vrienden van de Grote Kerk. En dat doen we door de leidjes die hier vanaf komen te verkopen aan de particulieren en de mensen die ze dus kunnen gebruiken als onderzetter of iets anders. Kijk, de leidjes die zien er zo uit als ze eraf komen. En er komt een mooie gravure van de grote toren op. En zo worden ze gekocht en verkocht dus aan de mensen die ze nodig hebben. Hoeveel gaan de leidjes kosten en waar kunnen we ze kopen? Nou, de actie heet Ken het Leien, vanwege de leidjes. En die zijn te koop hier in de Grote Kerk aan de balie en bij de VVV. En voor de Bredanaars en niet-Bredanaars die ze willen hebben, kosten ze 20 euro per stuk. En voor de vrienden van de Grote Kerk, die daarvan lid zijn, 5 euro minder, 15 euro. Ze zijn voor alles te gebruiken. Breda Nu. Je weet het meteen.